guys, dus welkom bij mijn nieuwe video. Mijn buurman is op de tak van de scheur. Film ik goed? Ja. Hallo jongens en meisjes. Die stond erbij. Ik ben de vader van Benjamin. Oh, je wilde onze buurman Reinder even opnemen? Dan moet je even deze kant op. Misschien ga je... Kijk, vanaf hier kun je hem een beetje opnemen. Zeg maar, hallo buurman. Hier gaat dat bij mijn raam staan. Ja. Ja. Hallo. Hallo. Dan houden we het kort, hè. Zo, ik ben aan het zagen. Ja. Zo. Ja. Het is lekker weer en een grote zaag. Ja, ik ga mogen polen, jongens. Ga je morgen bolen? Ja. Waar ga je bolen dan? Ja. Morgen, waar ga je? Weet je al waar? Nee. Oh. In het centrum gaan we bolen. Heb je dat wel eens eerder gedaan? Ja. Toen Noah jarig was. Oh ja? Ja. Kijk het goed? Ja. Ja. Oké, dat was het weer alweer. Ben me later.